Dus man die 20 januari de dag dat. Nederland net op zijn fleurigst is, want het is Blue Monday. Oh, sad, sad day. Ja, en dat Friesland echt net al de bleed is, vooral net door die actie van Shinky Knecht. Maar wij hebben de wol heel het nog niet biend, want wij hebben het aanstoer een bijzondere reis naar de Zuidpool. Goeien en welkom bij Bient. Aanst Sjogio waarom Martin Knossen Gariep nou zo'n geweldig dwarp vindt. En al honderden mensen gingen naar de tentoonstelling Koninklijke Portretten in Haskedieken. Lianne Rijkers is een van de deelnemende kunstenaars en haar kunstwerk gaat dwars door alle koninklijke glazuur heen. Het lijkt aan de buitenkant een heel mooi glanslaagje, maar toch offeren zij ook een groot deel van hun leven op. Ja, dit schip, maar die indrukwekkende sound. Dit is de Bark Europa, een tolschip dat al 2 jaar dwaande is met een reis om de wereld. En hoe een mannen begint het laatste stuk, een reis naar Antarctica. En het bijzondere hierom is dat er haast 2 Friezen aan het roer van dit zielschip staan. En daar binnen kapitein Klaas Gaastra en zijn eigen scootjeverslagjouwer Gjeld de Jong. Heren, welkom. Zelfde kapper, denk ik, dat jij er een beetje bij... Geen kapper. Geen kapper. Dat maakt je tegen, gaat je zullen weer. Geen kapper, oké. Ik begin met jou. Ja. Oeremannen, stap jou op het schip. Ja. Een tolschip waar we aanst nog hoe praten zullen, want die komt bij in huis en zo. En dan ga je voor de 14e keer naar Antarctica. Ja. Hey, dan nog wel nog 10. Is er nog iets bijzonders aan? Ja, ik denk dat iedereen die gaat zeilen, al gaat die 14 keer zeilen, dan is het nog steeds leuk. En Antarctica is natuurlijk wel een heel bijzonder gebied voor iedereen. En het is wel een gebied waar je al je zintuigen aan moet zetten. Hè? Want ja, het is niet het makkelijkste zeilgebied. Maar het geeft ook heel veel voldoening om daar te zeilen met al de natuur. Die je om je heen ziet. En de mensen die je meeneemt en die je daar... Ja, want de mensen niet mooi waaronder dus Gjalt, die gaat Ja. dan als stuurman. Eerste mensen, dat zijn mensen die betalen, hè? Die betalen Ja. flink, hè? Soms wel 8.000 euro Ja. om mooi te gaan. En dan, ja, wat jou, Jozef? Ze moeten werken. Ja, dat is leuk. Ja. Dus het is geen passagiersschip, het is geen cruiseschip, het is een sailtrainingsschip. Waar mensen meegaan en waar ze onderdeel van de bemanning vormen. We hebben een vaste bemanning van een mannetje of 17. Dus die kunnen het schip zeilen. Maar het is de bedoeling dat die mensen die meegaan zich betrokken voelen bij het schip. En dat ze meehelpen met het zetten van de zeilen, met het navigeren, met het sturen, met het uitkijk houden voor ijs, voor alles. Ja. Ja. Zullen we even het kaartje zien? Want ik geloof dat je hem op het 4e, of hoe moet je het zeggen, het zuidelijkste stad van de wereld, game Ja. wordt. Ushuaia, en dat is de zuidelijkste stad van Zuid-Amerika, ligt nog net in Argentinië. En dan gaan we naar het zuiden, dan steken we de Drake Passage over. En dan zie je op de kaart zie je een heel klein stukje van Antarctica, maar dat is de peninsula, zoals dat heet. Het is het begin van het continent. Het ligt ook het meest naar het noorden toe, waardoor het ietsjes warmer is dan de rest van Antarctica. Dus de temperaturen zijn een beetje boven nul. En er is het meeste leven. Dus de meeste pinguïns, de meeste walvissen, zeehonden, van alles. Heel veel natuurleven. Dat zijn prachtige beelden. Maak hem misschien een keer we die even zien. Ik heb ondertussen een keer stel er even verlekkerd naar zien, Gjalt. Want Ja, zeker. dit is waar Sto aan zijn zin zit. Ja. En er zit heel wat dagen op dat schip. Ja, Haast veel man. ja dat is de totale reis. Ja, goeie voor jou, man. Waarom heeft hij die onmelden? Wat zou het gaan, hè? Ja, nee, dat klopt zeker. Nou, ik hoor al uit vanwege de passie natuurlijk van Zielen. Dus krijgen we Klaas zei. En dan gaat Klaas is er dan al voor de 14e keer geweest. Dan ben ik wel eens mensen die gaan mij wel eens vragen van... En dat wie dus in de aarde vinden altijd rond Zielen. Zit je hem daar altijd in? Ja, maar dat had gewoon ik mij de omjouwing van een gebied te maken. Maar ik ben namelijk uit Zielen. Nou ja, goed, hier is er natuurlijk ik. Nou ja, zoals een Drake Passage. Ja, dat is natuurlijk... een van de roegste streken misschien van de wereld. En misschien als toch een zieler, ja goed, een hele soort zeekapitein, dat werd ik bijhouden dan in Anaal naar je Kaap Hoorn rond had. Nou dat ze Klaas grif beter weet als mij. Maar goed, dat is wel iets, een begrip misschien uit de wereld. Ik van het zielen wij. Maar moesten Sto dit wel? Van mij, ja. Uiteindelijk wel, want ik ben jeder op Ushuaia geweest, daar hebben we jeder geweest. En wie ben ik al op Kaap Hoorn geweest. Dat is een aantal jaren geleden. En toen zeiden we de bark, daar doe ik les in Ushuaia. Die kwam toen krijg we weer zo'n krijg weer een Antarctische reis. Dat was in 2008, december wie dat.
En toen hingen we al toch nog van, dat zou toch wel fantastisch zijn. Want toen hadden ik al daar, toen we daar wien, ik al eens om eens heen zien van hoe zullen we op Antarctica komen kennen. En dat is nu helemaal naar de Zuidpool, is natuurlijk nog volle verder voort. Maar toen hadden we daar al eens om eens heen zien. En dan gaat dat wel in die zitten. En dan zei van, ja, daar wil ik nog een keer heen. Ja. En er is ook nog een oude held van hij, Sir Shackleton. Nou ja, ik kan natuurlijk, daar ga ik wel, omdat ik hou van die oude historie. Ik liep wel eens naar de Zuid als naar de Noord. Ik wil beide dat soort dingen. En die Sir Shackleton, ja, dat is gewoon wel een mooi verhaal. Hoe dat destijds gewoon is in Jantje Tolve. En dat had ik toen wel eens lezen. En ja, dat denk ik, dat is toch wel fantastisch. Ja, wat nog even kwart, kwart bij mij, maar het ging daar eigenlijk wel wat mis, hè? Het ging, nou, dat krijg je eigenlijk wel een beetje, misschien in een andere toonzetting, maar dat Nova Sembla verhaal werd dan ik die film hoe maak is je dan met Willem Barends. En misschien was dat wat in diezelfde categorie lijstje. Maar ja, dan had het over een tiert en een wraad, een jantje en tolve. Ja, dat is natuurlijk wel heel oors dan in de Joodijstige tiert. Ja. Als dat dus dan ik hoe navigeren naast. Ik denk dat de mensen die aan boord van zijn schip, die willen daar ik graag alles van weten. Die willen natuurlijk, ik die kaarten zien. Nou, en misschien wil ik wel het navigeren op een sextant nog leren van. Ja. Nou, van sok als Klaas, weet ik wat meer als kapitein. En dat gevoel krijg je dan ik wat weer om. En als je dan daar ik nog wat in verdiepen ga in dat soort mensen, hoe dat dan gong is. Nou ja, net zoals Geographic had, dan krijg ik nog weer een documentaire over maken. Ja, dan wordt dat, als dat dan alle keer weer sjost en lijsten, ja, dan ga ik het gevoel, dat wil ik een keer meemaken. Ja. Zo'n verhaal wil ik in mijn leven meemaken. Ja. Want dit zullen een heel soort mensen zeggen. Ja. Die stappen dan op dat schip en die zitten daar misschien een dag, 2 dagen op. En in één keer door de mobiele telefoon het net, ze hebben geen verbinding meer met wifi. Wat gebeurt? Wat zou er nog maar gebeuren kunnen? En... Nou, de mensen die meegaan naar Antarctica, die weten dat meestal wel. Dat zit er wel een beetje in. Maar de Europa is natuurlijk een schip een beetje in het formaat waar de poolreizigers ook mee voeren. Dus, en ook dezelfde tuigage. Dus als je de foto's en de beelden ziet van de Europa, dan krijg je meteen wel... Dat beeld komt omhoog van Shackleton of van Amundsen of al die mannen die dat gedaan hebben. En daar ligt natuurlijk heel wat historie. Dus mensen die aan boord komen zijn daarin geïnteresseerd. En wij hebben altijd gidsen aan boord die daar ook lezingen over geven en zo. Dus maar ik bedoel meer de zin van, je moet een verrode. Ja. Het mag alles loslitten. Ik kijk in de belly. Ja. Je moet echt mogen horen op dat we hebben wel communicatie aan boord, hè, maar het gewone mobiele telefoon, dat valt weg. Dus je kan nog een e-mailtje sturen, maar dan houdt het zo'n beetje op. Maar dan wordt het dus dit. Ja, wat heel veel mensen nog niet meer door. Ja, en ja, dat is gewoon de wereld van vroeger. Hè? Dus je moet weer met elkaar gaan praten. En dat gaat ook gebeuren, want je loopt samen wacht 's nachts in het donker en je moet op ijs letten. Dus als je 2 uur bij elkaar zit, dan komen de verhalen wel los als het 2 uur 's nachts is. Hè? Dus, wat vind je dat nog altijd bijzonder? Dat je misschien mensen van verschillende nationaliteiten, dat je erbij zit? Ja, we hebben over het algemeen meer dan 10 nationaliteiten aan boord. Hè, in de vaste bemanning. Dus de voertaal is Engels aan boord. En die mensen moeten met elkaar communiceren. Dus maar binnen dat cadeautjes voor jou? Had je sure dat er wat... Oh ja, zeker. Maar niet alleen verschillen in cultuur of nationaliteit, maar ook verschillen in leeftijd. Een boel reizen zijn natuurlijk dat iedereen van dezelfde leeftijdsgroep is. Dat is bij ons ook niet zo. Dat varieert van 16 tot in de 70. Hè? En ja, het is eigenlijk gewoon een gemeenschap zoals die vroeger in een dorp was. Een utopia, zeg maar. Ja, nou, ik zou het iets anders willen zonder camera. ik mocht jou... wij vregen jou van... wat bleut je nou bij? Na al die reizen, wat vind je nou altijd iets bijzonders? Toen woon je dit zien. Dit beeld, dat kunnen we even zien laten. En mag je jou vertellen wat je viel uit je dit zijn walvissen, bultruggen om precies te zijn. En daar zijn er heel veel van in Antarctica. En die komen naar het schip toe. Dus als je zeilt, dan maak je sowieso minder lawaai natuurlijk. Er zijn er geen motoren meer. En die zijn nieuwsgierig. Die komen gewoon naast het schip. Die komen onder het schip door. En dat zijn grote beesten. Hè. Die zijn 12, 14 meter lang. Maar wat doet het met jou, had je dit zo? Ja, dit is dan staat je hart even stil. Waarom en je ziet nu alleen het beeld, hè, maar als je dan je hoort ze, je ruikt ze, hè, want het stinkt lekker hoor, wat eruit komt. En dat is, en vooral omdat we die beesten bijna uitgeroeid hebben. En dan komen ze nog naar het schip toe om weer contact te maken. Dat doet, ja. Maar de kwetsbaarheid van de natuur, want dat zal direct blijken, dat de poolkappen ranen. Nou, dat is absoluut, want toen ik in Oesewaaien weer, dat jest in die een hele soort in die omjouwingen. En hoe het dan op Antarctica zelf is, doe ik dat destijds
destijds wie. Toen wie er op een gegeven moment, ik heb een bericht, ik weet net in hoeverre dat er nou naar us is, maar de jongens daar een bericht waar in Oesawaai dat er ongeveer een stuk ijskots, ja, daar kan je net een ijskots mee nemen, dat wie een Schots ijs ter grootte van Frankrijk, dat wie loslijn van Antarctica. Oh, daar was toch dus aan ze omheen laveren. Nou ja, ik weet net al in hoeverre, maar dat wie dan op een gegeven moment weer dat daarop in toch ondiepte wie dat hebben vaststrekken. Maar als de meesten van die tijd uit Oesawaai, ik praat niet eens, die er natuurlijk volle dichter uiteindelijk bij die natuur en die koude streken leven, die zitten echt, het warmt hier echt op. En het schijnt ik in Oesawaai, schijnt ik dus uit de december op het zuidelijke heelrond, maar het schijnt ik de ozonlaag, schijnt daar het tinst te wijzen. Dus ondanks dat het misschien wel net hele hoge temperaturen hasten, kerst die maar wel goed insmaren, want dat wie toen ik de bericht jou, dat het zal Griff nog net verhoren wijzen in die 4 wieling dat ik geweest heb. Maar wie ben doe ik op een gletsjer geweest? Nou, die meesten nemen het nog een gletsjer. Nou, het wie een bultje sneeuw. En ik had de foto's van Sjoen van 80 wieling, dat wie echt gletsjers. Wat gebeurt er met die, als dat juist? Ja, ik vind het mooi om dat te zien en mij te maken, dat het net verhoren kersten en dat de natuur zijn eigen gang gaat. Ik bedoel, je kan er meestal wijzen, je kan ervan genieten, maar de natuur is toch de baas. En die elementen om dat te zien in die roege streken, ja, dat vind ik gewoon een mooi iets. Dat vind ik gewoon mooi om dat daar een onderdeel van te wijzen en dat mij te meiden. Ja. Voor jou man, zit je maar deze man op skip. Heb je er al spiet van? Nee. Ja, mooi praten, hè? Prachtig, Ja. Nee, maar we hebben heel veel soorten mensen aan boord, hoor. Dus, En hoe zal hij verhoren? Want hij is er ook. nou, vraag het hem. Als hij Nee, wat denk terugkomt. je? Nou, wat ik voor, weet wat niet. voor geld krijgen we waarom met die aanspreek scooters hier zit? Dat weet ik niet. Maar hij kijkt anders tegen de wereld aan. De mensen die bij ons meegaan, die zeggen wel dat... het is niet, je gaat niet de hoek om of zo, maar als je aan boord van zo'n schip zit, een langere tijd, en je steekt een oceaan over, dan verandert er iets. Dan is het de tijd voor de Europa en de tijd na de Europa. He, je kijkt anders tegen de wereld aan. Ja, wat is het verschil? Nou, bijvoorbeeld, je bent veel meer op de natuur gericht. Veel meer het weer speelt een veel grotere rol als dat je op het land in een stad woont of zo. Even op een fiets en dan even een vinger Ja, omheen, nou ja, dan zien we de Wienwaai komt. En vooral op een zeilschip is het weer natuurlijk ontzettend belangrijk. Ja. Je realiseert je dat de luchtlaag ontzettend dun is. Hè. Mensen vergissen zich daar heel vaak in dat je maar een aantal kilometers omhoog en dan is er geen lucht meer. Hè. En dat is zo kwetsbaar. Het zou eigenlijk voor elk wel eens goed wezen om uit te gaan. Ja, ik denk het Dat wel. Ja. besef Ik denk niet dat je er slechter van wordt. Nee, geloof ik niet. Heren, tieren dank voor je verhaal. Gjalt, wij zullen daar je beziekje te volgen. Ja, er is net een heel soort techniek mogelijk. Als de techniek het leert, dan zit er iets op een hechte horen van het verhaal. En dan zeggen wij hem waarom in juni weer leuk in Nederland en in juli voor de Talship Ja, races. begin juli in Haas. Oké, nou, zien we elkaar dan weer. En dan jaren we die prachtige verhaal vanzelfs al. Oké. Dank u wel. Ja, we gaan verder. Want voor een dij koning of koningin wezen, dat zou elk niet wel eens willen. Maar hoe is het om altijd in een strak keurslief te zitten? Kunstenaar Lianne Rijkers, die verbeelde dat idee. En dat die ze in de tentoonstelling Koninklijk Portret. En dat is houden in het kerkje van Haskedieken. Het intrigeert me toch wel op een of andere manier, omdat het lijkt aan de buitenkant een heel mooi glanslaagje, maar toch offeren zij ook een groot deel van hun leven op. Alles wat ze doen wordt eigenlijk bepaald door schema's, agenda's en ja, dat moet je ook maar willen doen. Dus er zit een soort dualiteit in die ik wel interessant vind eigenlijk. De donkere aardewerkklei die hier aan de onderkant zit, dat staat voor de bodem van de Hollandse bodem. Dus dat staat eigenlijk symbool voor Nederland. De blauwe voetvorm staat voor het blauwe adellijke bloed. En de komvorm, wat eigenlijk dan de kroon is, dat staat dan voor de monarchie. En die is kwetsbaar. Ja, aan de buitenkant lijkt het heel mooi allemaal, maar als je erin kijkt, die mensen hebben net zo goed de emoties die elk ander mens heeft. En er is een gelaagdheid, er zijn smetjes.
Er zijn scherpe randjes, tranen. Amalia, die is nog kinderlijk gaaf. Dus dat kommetje is ook kinderlijk gaaf. Maar bij Wilhelmina is het ook duidelijk zichtbaar dat daar een heftige periode met haar koningschap verbonden was. En die kom is bijvoorbeeld helemaal gescheurd aan één kant. Als symbool voor de hevige oorlogsthematiek. En Willem-Alexander heeft ook al een scheurtje, zie ik. Ja. Het is nog maar net begonnen. Hij was, wat mij dan bekend was er een periode dat hij helemaal geen koning wilde worden. En dat is dan dat kleine scheurtje. Wat ik wel aardig vind van bijvoorbeeld het huidige koningschap van Willem-Alexander, dat hij toch probeert daar een beetje soepeler mee om te gaan. Dat je niet alles zo aan regeltjes op hoeft te hangen als je soms denkt. Dat je ook een stuk los kunt leren laten en dat het dan ook heel mooi kan zijn. En juist dat mensen vaak aanspreekt. Ja, dat je dat werk maar eigen sjen willen, dat kan. De tentoonstelling wordt het nog onder mij Koningsdag. In de eerste biend van dit jaar vreeg u verste gast Martin Knossen naar verhalen van dwarpen die het actief dwaanden binnen om het dorp leefbaar te houden. En daar wordt voort op gereageerd en daarom ging Martin van der Mond naar Gariep. We hebben een voetbalvereniging, een korfbalvereniging, een gymnastiekvereniging. We hebben een warme bakker, we hebben een fabrieksbakker. Hebben we nog. We hebben echobureau van een dokter, we hebben nog een dokter in de dorp. We hebben nog een sparrenwinkel, we hebben nog een slager. We hebben warme bakkers, ja, ik zijn. Ondernemers, kappers. Ja, wat is er nog meer? Dit is Gariep. Gariep is een dorp waar mensen heel goed om elkaar denken. Dat ze heel goed zelf verantwoordelijkheid nemen in het op de been houden van de verschijningen in het dorp. Als hier een probleem is, dan lossen ze het met elkaar op. Een mooi voorbeeld is de melkfabriek. Die krijgt een hele nieuwe functie. Johan Timmermans is daarmee onder slag. Daar praten we direct mee. Een dorp dat stiert voor een toekomst mee hoor. Gariep. Doe heeft dit pand onkocht, doe heeft het ondoor. Kerst al uitlezen wat in ideeën weer en waarom. Ja, nou, ik heb het 3 jaar kocht van de voormalige eigenaar De Haan. En die hier de directeurswerking te Cape staan. En mijn vrouw en ik hebben altijd al zoiets van, we willen graag een oud pand nog eens een keer gaan en die helemaal restaureren. Op een gegeven moment hebben we toch richting de Zwarg tocht. En dat is kwam door de vraag die ik in het dorp bij kwam is, omdat we hier een nieuw huis hadden gekregen, Veldhuizen. En die hier geen plak. Nou, wat komt hier al hier in? We hebben 6 zorgappartementen. Dan de jongen hebben we nog een losse woning. De huisartsenpraktijk komt er dus in. En de fysiotherapie. En de Friese Wouden, die ik de zorgverlener zelf voor die 6 zorgappartementen. Die regelt alles. Die regelt alles. Nou ja, den jongen ben we nog steeds in gesprek met de gemeente hoe de peuterspeelzaal, die Griep ik een nieuwe plak had. Dus dat is ik nog. Rond de Oerwest nog een invulling voor zieken staan. Ja, klopt. Oké. Ja. Is dit nou een voorbeeld van burgerparticipatie? Ja. Zal ik eens het stellen? Want ik had het gebouw gekocht met de bedoeling om het natuurlijk her te bestemmen. Maar het is wel van onderuit. Dat ik denk, ja, het is toch geweldig dat zo'n gebouw, wat met zoveel historie, weer een bestemming krijgt waar het dorp omheen draait. En om dat van elkaar te krijgen is natuurlijk net iets om bestaande partijen maar in te beloeken. Want die zijn over het algemeen al je terughoudend worden en die nemen weinig risico's. Dus je zullen dat van onderop helemaal zelf organiseren. Maar Dus Gariep doet het zelf, maar hij verop als ondernemer. voorop, ja, het wordt raar, maar ik doe dit in ieder geval. Dus er gebeurt wel wat. Ja, gelukkig wel. Want het was zo zo'n dorp is, ja. Ja, prachtig beeld even om te zien wat er gebeurt dus in Zandwarp. En dat komt dan van onderop, dan willen wij bellen of Martin wil bellen. En dan blijkt dus dat er een heel soort gebeuren kan om dat dorp levendig te houden. Martin, welkom. Ik aan tafel Barend Koolstra, voorzitter van de ondernemersclub. Ik heel actief dwaande om Gariep een beetje erbij te horen. Hè? Ja. Martin, toch, ik wil eerst even bij jou beginnen. Dit verhaal, had je dit zei van een man die het zelf maar een melkfabriek opkepert. Want ja, een ontwikkelaar doet het net. Maar ik wil dat dit dorp goed blijft. Ja, we hebben heel veel met hem praten en dat gevoel van hem zit er heel dik in. Hè? Dat hij zo is van ja, hij is als BN opgegroeid in dat dorp. Hè? Dat gebouw dat stiert er eigenlijk al zijn leven lang. En dat is meerdere keren binnen geïnteresseerd geweest en die woont dan plat gooien.
En die vorige eigenaar die hier, ik zie het van, nee, dat wil ik helemaal net. Ik wil dit pand net voortdurend nog niet in die plat gooit. Ik wil iemand hebben die het je maar verder wil. Nou, en ze hebben elkaar daarin voelen. Prachtig. Wie dit het doel van die oprop? Ja. 2 weken geleden. Maar dit is wel voor het een gigantisch project. Ja, dit is echt een hele serieuze activiteit van deze jongen. Maar dit is wel wat ik bedoel. Hè? Dat een dorp stiert voor zijn eigen ontwikkeling. Zelf een bijdrage daarin leveren wil. En dat er ik meesten tussen zitten die zeggen van... nou, als het dan net gebeurt door horen partijen... organiseren we het zelf. Ja. Hupsakee. Mooi voorbeeld. Ik wil even Ja. het hebben hoe het DNA van Griep. Coach, je bent net echt van Griep, hè? Dat ook wel. Nee. Ik zeg altijd maar, ik ben van het over Jordaanse, als je dat begrip is in Griep direct vanzelf. Ik kom van Twieslerheide. Van Oer het Kanaal. Ja. Oer het Ik Kanaal, kom van, dan laten we van het daar maar op Oer het houden. Nou weet ik dat Griep is een dorp waar een soort sociale cohesie is. Het kerk is daar ook nog heel wichtig. Hoe zoen jou het dorp omschreeuwen? Nou, ik denk dat wel een van de belangrijke dingen is. Hè. De kerk vanzelf, de kerk is net zo belangrijk meer dat het een 20, 30 jaar in is. Maar dat is in alle dorpen in dat geval. Maar het is wel zo van, het gaat er wel voor zorgen dat de dorp, dat er hele mensen die binnen mij maar belutsen. En daardoor gaat het ervoor zorgen dat men echt altijd weer denkt van, hey, ik wil toch even wat meer doen en ik ben bereid om mijn vrije tijd daarvoor in te zetten. En dat is net alleen dat men zei van, oké, ik mag mijn hoeren betalen. Hè. Maar ik wil echt gewoon een stukje vrije tijd ervan inzetten. Ja, even naar de basis van het probleem. Je hebt zeggen op een bepaald stuit bloemenwinkel gaat voort. En ik geloof dat er nog een winkeltje voortging. En toen dacht ik, als ondernemersvriend bliksem, dit gaat net goed. We jij al die verhalen van het wat is van Friesland een leegstand krimp. Wat gebeurde er weer? Nou ja, dat we eigenlijk wel het in de bloemenwinkel gang voort. En de groenteboer gang voort. En toen hebben we zitten. En dan hebben we zijn van, jongens, wat zullen we nou doen? Wie hebben nou nog eens de dorp zijn? Is er nou een wereld? Hè? Wat dat dan belangrijk? Wie zitten wel 10 burgermoorden. Maar een hele grote rippers die zeggen van, oké, wie zorgen je ervoor dat het dorp leven blijft? Dus wie winkel je in Griep? Wie gaan naar de winkel toe, wie gaan naar de bakker toe, wie gaan naar de slachter toe. En dat had het voordeel dat men nog zei van, hey, wie willen daarbij blijven? En hoe kunnen we als ondernemersvereniging daarvoor zorg dragen dat net... Dat we dat goeie, dat we dat wel vasthouden. Ja, maar dreigt het te verdwijnen dan? Nee, het dreigt net direct te verdwijnen. Maar het weer wel zo van, willen we dat vasthouden, dan kunnen we net zeggen van, nou, ja, het is allemaal nog wel aardig en het is allemaal nog wel fijn. Dan zullen we daar als ondernemersvereniging, zullen we daar actief daarmee aan de gang gaan maken, om dat vast te houden. Ja. En dan zullen we echt denken maken over nieuwe zaken, waar we in de toekomst, wat we in de toekomst doen kunnen. Het wereld, om even noot te markeren. Hè. Je hebt van 1900 inwoners een dorp wat echt behoorlijk compleet is. Want als dat vergelijk is met andere dorpen, dan heb je hem een stuk meer houden. En dat komt echt doordat je hem, zoals Stokrijk zei, je hem eigen dorp dingen voor elkaar krijgen. En je hem eigen dorp, je hem watskippen, helje, et cetera. En net altijd ergens oors in de vleenen. In soort dorpen verdwijnt dat. Maar dat komt ook omdat mensen doen het zelf. Hè? Maar zo'n jou nou nog wat dellezen kunnen hier op tafel waar ik oor het dorp wat herkennen. Bijvoorbeeld, je hebt een mooi rapport op tafel, dus zul kennelijk wat insteken. Wat zul je nou in de toekomst doen om dat dorp zo levendig te houden? Nou, wie binnen mijn matten zijn club binnen we aan de gang gang. En dan hebben we zijn van wie willen als dorp zijnde willen we daar met 3 dingen willen we aan de gang in. En dat is echt heel mooi wat bij Johan echt mee aan de gang is. Ja, van het melkfabriek. Die is echt mee zwaar aan de gang. Nou, wie zeggen van zwaar is wel in de toekomst is zwaar wel van groot belang. En hoe kunnen we die zwaar, hoe kunnen we dat nog verder uitbreiden? Wat zijn er meer mogelijkheden in de zwaar? Wat kunnen we dan als Griep zijnde, wat kunnen we daarvoor beschutten? Nou, daar komt haast een club die wil daar hem in bekrozen. Daar zit bij wijze van spreken, daar zit een fysiotherapeut bij. Maar er zitten ook mensen gewoon uit het dorp bij, die zitten erbij. En die denken erover van, hey, dit en dit met de mogelijkheden. Dan willen we een oren traject is evenementen.
Ja, wat ook, hè? Wil je weer waarom, hè? Nou, misschien. Ja, misschien. Nee, dat mij nou... Ja, wat ook waarom. Het is ooit begonnen daar. Het is op Samara Heide is begonnen. En toen is het naar de andere kant van het kanaal gegaan. Ja, dat dan is gaat het de eerste gruwelijk feit van het waterrok. Want het waterrok bestaat niet meer. Ik wil even naar het laatste wat is aan die, Martin. Want prachtig verhaal, mooi boekje heeft die man. Toch zeggen we dat een heel soort dwarpen de maar wrakselen. Ja. Wat kan een oordwarp er nog van leren? En ja, vooral, hoe kunnen wij van oordwarpen willen leren? Want dat, we moeten net ophouden, hè? Nee, steeds terug op ziek naar goede naar je voorbeeld. Maar de kracht van dit warp vind ik echt dat je het mooi moet beseffen dat je er voor elkaar wezen moet. En dat gaat ik om het winkelje in de lokale winkel en het gaat om de kapper in het dorp. Maar het gaat ik om het zelf organiseren van de zorg, zoals Barend al zei. Dat je de oudere mensen in je eigen dorp horen kennen en dat zelf ik organiseren. Altijd lastiger wordt voor de instanties om te doen. Die het overigens sterk steeds meer nog zorgen om dat in gearworking mooi dorpen op te pakken. Dus die zelfredzaamheid, professionaliseren, mooi de organisaties daaromheen. Ja, dat is de kunst en dat is de uitdaging wat Gariep nou al een flinke slag in maakt. Ja. Succes maar de komende jaren. Dank u wel. En laten we hopen dat dat warp dan in ieder geval bij elkaar blijft. Ja, nou ja, klaar. En we hopen nog eens een keer 400 inwoners meer. Dan wordt al Ja, waar wil het net. Heb je nou nog een mooi verhaal uit je dorp? Doe je nou, krijg iets oors als oordwarpen? En is het gezellig? Is het smoekblauw mensen wen je? Wil de jeugd er wen je? Stuur dan even een mail naar bient@omroepfriesland.nl en dan willen we dat graag jaren. En dan kunnen we misschien wel zo'n mooie reportage maken. Ja, dit is Bient. Morgen praten we hier aan tafel met tatoeëerder Rinto Bekkema. Want dit weekend viert hij zijn 24-jarig jubileum. Nou, en dan, nog een jong verder.